Evelien, ik hoorde je net even een hele hoge uithaal doen. Ja. Hoe vaak kan je dat doen? Is dat één keer en dan even heel veel rust? Of, Nou, ik kan het wel meerdere keren, maar het is meer omdat we zoveel verschillende stijlen zingen. Dan wordt het moeilijk. Want de ene keer is dat belt en daarna moet je weer klassieken, dus dat is heftig. Maar dit komt wel goed, denk ik. Heb jij veel stemrust dan ook nodig? Ben je veel aan het sporten? Hoe bereid je je voor op überhaupt zo'n hele show in de Ziggo Dome? Nou, ik doe al 8 shows in de week in Les Miserables in Londen. Shows. Ja, dus op zich moeten mijn stemband het aankunnen. Ik heb Celine net even gehoord, die uithalen. Ja. Ze is nog bijna niet te bewonderen geweest in Nederland. Dus jij hebt dat toch zover gekregen om hier te komen optreden. Nou, Celine heeft vorig jaar bij ons Love Story gespeeld. Mm-hmm. Maar niemand heeft haar nog natuurlijk live dat nummer horen zingen wat ze elke dag nu in Londen staat te doen. En ja, het is een van de meest bijzondere talenten die er zijn op dit moment. Dus te gek dat zij er ook bij is dit weekend. Heb je veel producties al in Nederland gedaan? Nee, één. Love Story. En toen ik kind was, heb ik Oliver gedaan voor stage. Ja. En een paar shows, ja. En heb je al met iemand hier gewerkt, bijvoorbeeld met Simone Kleinsma of met Chantal? En hoe is dat om met ze te werken? Oh, nou, ik vind het wel. Ik moet af en toe wel denken van, dan denk ik, dat is Simone. En dat is heel leuk. En met Freek heb ik natuurlijk Love Story gedaan. En met Carolina heb ik wat concerten dingen gedaan. Dus ze zijn er allemaal, weet je wel, we kennen elkaar allemaal wel. Maar het is leuk om een keer die groep bij elkaar te hebben en echt met elkaar te werken. Dus dat is heel erg leuk. Tof. En welk nummer heb je het meest zin in? Waar kijk je het meest naar uit? Ja, toch wel de Phantom of the Opera. Ja, hè? Ja, dat vind ik heel leuk om te doen. Het is wel spannend, maar het is heel leuk om te doen. Nou, ik hoorde hem net al top gaan, dus heel veel succes. Dank je wel. En we gaan genieten van je. Nou, dat hoop ik. Ik wel. Oké. Dank je wel.